Zoals weer een min 1,2 graden, Bolzert min 12, Klomphichten zelfs min 4. Het principe die jongen jou dat het licht vriest. We zijn nou, we weten net beter. Een waarschuwing van de kans op gledens, die kan vaak komen. En er zou ik nog wel eens wat dampbaar ontstaan kunnen. Nou, ik werk hier op treintregie en ik ga er nooit zien dat het massa in de winter in hier. Nee. Nou, het kleedt wat op en daar meer op en dat betekent temperaturen onder nul. Morgen. Ik werk hier voor de Hempertek, maar ik ben uitgehuurd naar de gemeente Leeuwardeel en dan moet ik dan de prullenbak en de zaal leggen. En verder de manjes en vrijs maak dat dan de derde waan. En dan is de oren daar, dan is dat mijnwerk en het zaagwerk van alle bijkomstige werkzaamheden die er ik ben. Dus wezen, dan maak ik hier de hele week maak ik hier vol. Maar is toch van de morgen wel harken naar Piet? Ja, het zou wat kouder worden. Ja. Dit vind ik het makkelijkste werk. En waarom? Ja, het viel voor mij volle beter dan die kleren om me heen. Nee, ik moet een vrij man wezen. Ik word de klein. Ja. Ja, Maar het is goed koud, hè? Toch? Ja, ik had er geen last van. Nee. Het is goed voor de weerstand. Zonder me goed. Een griep dat is. Nou, ik heb vorige week heb ik 1 dag even op bed liggen, maar verder heb ik geen griep of ziek geweest. Ze werken het perfect. En hoe gaat dat thuis dan? Dan heb ik vaak wel gewone kleren aan. Ja. Ik bij dan de vriendin die had er ook wat een hekel aan dat ik ze bij haar in het weet ze ik wel. Ja, ze had er nog griezelijke hekel aan. Nou, Ja. maar ja, het werk vind ik het allernoffelijkste. Nee, dit voldoet mij het beste. En ik viel me er best bij. En wat wil de vriendin dan? Normale klein. Ja, net dit. Het zit er net uit. Maar ik hoop net dat het in de uitsturing komt, want als je dus dan heb ik een probleem. Ja. Hier nog een bakje. Maar heeft een hekel aan de simmer? Nou, als het warm is al, dan heb ik het een hekel aan, want dan kan die warmte net kwijt worden. En dan heb ik een groot probleem. Ja, dan heb ik op het werk, ik wil een hoop gedonder al maar houden. Ik ben een partij zelf al, want de man zei ik, nou, dan heeft die heel nek en de maan weer. Nou ja, de baas en de bij die lulk op mij. Ja, dan krijg je er ellende mee. Nou, dat is pittig. Maar ik zei, ik zeg, mij gewoon feesten te warm beste man. Ik zei, daar ken ik niks aan het warm. Maar daar heeft het hem net aan. Ik nee, die collega die had het altijd warm op zijn manier. Maar ik doe mooi de winterjas aan. Dat liep het aan niks. Nee, het is mij vierste koud daarvoor. Het gries mij jongen. Wij zijn al een beetje gewend, want hij is daar een hier. En hij mag zich rennen als hij maar een hersjongen had en hemd, dus dan mag het. Als wij aan het werk zijn en hij is bij u in de groep, en dan komt er wel een vrouw die komt naar buiten zien. En zei, had die jongen net koud? Ze ging net naar hemzelf daar vanzelf. En dan vregen ze u, nee, ik zei, hij rent altijd te zijn, maar wij vinden het wel koud, maar hij dus net. Zo. Ze zei die wallen over, nou dan maakt ze dat rent er dan wel wat apart bij, dat wel. En sommige mensen die denken, nou dan maken we maar niks meer aan, dat lijkt het zo nu weer alle hier. Nee, verder heb ik er nooit geen ellende mee houden. Nou, wat hebben jij nou mooi, nou? Je druk wel even, nou, prachtig. Nou, het maakt maar even teken. Ja, best meisje. Zo jongens, hier hebben we weer een bakje. Maar we zien mooi die auto, want ik wil net buiten de paden komen, daar ik vast komt te zitten. Geen probleem. Ik ben hier van die eigen dwaling en die had dat ook. Maar die jongen die zit de hele dag zit op kantoor achter de computer. Ja, hij moet wel werken, maar hij moet het wel moeten halen en ik moet het wel moeten lief. Maar zit hij ook in het hemd? Nou, net op zijn werk. Nee, dat kan niet.
Nee, dat ken het. Hij zit gewoon op ja, in callcenters werken er dan van de Technische Unie. Ja, ik weet net of ik namen mag noemen, maar dan moet hij dus de telefoon met zo maar nemen. Als winters, dan je er gewoon een boeten door even in zijn overhemd even steekt erin. Tussen een beetje. Dat vindt hij het lekker. Nou, die collega die zei, ik ben het best heel wees, man. Dan kun je toch net zo'n boeten door en het is vast niet te koud. Nou, hij zei, en ik hou er net aan hoor, ik had er geen last van. Dat is je shippen geleid, jongens, pas op. Of ik al hier wel weinig klein aan. Dat weet u, ik al snel te waren. Maar mijn taat ik, nou ja, die jongen moet het zelf maar weten. Dus, nou ja, laat ze maar vleien. Ziek ben ze ben net vaak ziek, dus dat zult wel goed wezen. Hé, wat wil je een klein kanaal in de kast, hè? Dan laat het hem er dan weer, het best. Maar gelukkig ben we net alle hier gelijk. Maar dan weet je, wat zei je? Ik zeg gelukkig net. Nee. Nee, want daar zie je met je werk mee, hoor.